Hey kijkers van Dus David Games en waar de fuck ben ik? Hier ben ik een tijdje niet geweest. Hey, ik ben natuurlijk op Aircraft. Jullie kennen het wel. Weet je wel, de grote survival serie die binnenkort online... Survival server die binnenkort online gaat. En ja, dit is dus mijn job, dit is mijn taak om de shit hier te gaan enchanten. En ik zie daar een rare Nederlander die iets heeft te laten zien. Dus daar gaan we zo meteen eventjes naartoe. Ik ga eerst even kijken wat we nog kunnen enchanten met de XP die ik hier heb. Level 27. Ik zeg we pakken een pickaxe. En die gooien we erop. En wat krijgen we daarvoor weer? Even kijken. Zo spannend dit. Kop, ik wil een 25 of zo. Hebben we die niet? Wauw, waarom zo skeer? Oké, deze. Unbreaking 2. Nou, ik ben er blij mee. Bam! Je zal hier maar de hele dag staan. Ik heb het daadwerkelijk echt gedaan. Oké, even wat eten. En ik ga jullie even een stukje laten zien van wat er boven de oppervlakte allemaal gebeurd is. En binnenkort ga ik in een David vlog ga ik eventjes uitleggen wat voor Minecraft projecten we nou allemaal hebben lopen. Namelijk Kingdom, Aircraft en Manticore. En ook even voor jullie idee, omdat het misschien een beetje moeilijk is om het allemaal nog bij te houden. Dat snap ik allemaal wel. Dus ik ga dat in een vlog even allemaal uitleggen. Deze video is gewoon eventjes hard onder de riem aan de Aircraft spelers die al wel heel erg druk bezig zijn met allerlei dingen te doen. Ik merk trouwens dat ik heel veel MineZ heb gespeeld, want ik vergeet af en toe gewoon te rennen. ja, hier zie jij een rete groot ding. Ja, hè? Oké. Ik ga jullie laten zien waar dat voor is. Het is namelijk een automatic farm. Bam. Door rare Nederlander. Nou, laat maar eens even zien dan. Daar komen we. Ja, automatische dingen zijn natuurlijk hartstikke chill. Wat staat hier? Kijk altijd na de leeghalen van de farm of het water weg is. Oké. Okay. Holy fucking shit. Oké. Okay. Hoe werkt die? Zal ik een hendel overhalen? Heb je hier een hendel ergens? Zal ik het doen? Oh. Nou, hij moet het nog even fixen volgens mij. Maar hier zie jij dus best wel een beetje farm. En dat is gewoon chill. We hebben hier broodjes. We hebben daar wortels, zo te zien. En super vet gemaakt. No problem. We weten dat die werkt. Want iedereen kent dit hele systeem wel van water laten lopen van boven. Ja, en dan het grote werk van terugplanten. Dat is dan best wat minder leuk. Maar goed werk, rare Nederlander. Zit bij mij in het team. En jongen, echt holy shit. Mijn stukje, dat wordt echt van een dude van hier in de tweet, wat? Ja, oké. Okay. Ik weet niet waar het over ging. Nou, hier zijn we dus bezig met allemaal dingen te opslaan. Dit zijn onze dumpkisten, zoals het heet. Die gooien we hier gewoon heen zo. Bam. En wat staat hier? Oh, dat is handig. Nice. Cool. En hier... Holy shit! Val aan! Dood! Oh, dat was één klap. Dat was best goed. Dat was best netjes. En ons dorp laat ik expres nog niet zien. Onze stad. Omdat die gewoon niet heel erg ver is nog. Batuhan. Nee, nog niet heel ver. Maar dit hele stukje waar we dus automatic farms gaan maken. En zandmachines en cobble generators en zo. Ja, die wordt wel ontzettend duur. En dit kunnen we ook nog wel stacken volgens mij. Maar kunnen we hier echt iets gigantisch groots van maken. Hé, hey, kip. Hans! Sorry. Zo. Ja, ik ben al weg. Sorry daar, nee. Maar ik geloof dat die werkt. 100%. Hup, kijken wat ze hier allemaal aan het doen zijn. In mijn achtertuin. Hier zijn ze druk bezig. Wauw, dat is echt veel werk. Want hier stond eerder een berg die best wel hoog was. Zo, de knetterij. Oké, er komen hier grootste plannen aan. Super vet. Binnenkort leg ik ook even uit wanneer wij de release plannen voor Aircraft. De plugins worden geschreven momenteel door Chunker en Kevin. En we hebben een eigen server besteld. Dikke 2000 euro volgens mij. Dus daar komt ook allemaal nog meer informatie over. Op zich misschien wel interessant voor jullie. We gaan ook werken met premium ranks. Dat betekent, kijk, op dit moment zitten wij er ontzettend veel uren in te steken. En moeten wij zieke investeringen doen. Minimaal 2000 euro om een eigen server te kopen.
Want we willen zorgen dat het ding nooit offline gaat. En bij hostingbedrijven heb je dat nog af en toe wel. En dan nog de maandelijkse onderhoudkosten. Dus wij zullen toch een bepaalde vorm moeten bedenken waarop wij in ieder geval niet onszelf financieel de puinhoop in gaan werken voor andermans plezier. Maar daar komt meer informatie over in de vlog waarschijnlijk. En anders binnenkort even. Dat was F-Craft, jongens. Ik vind het super vet. Wil je nou meehelpen? Denk je zoiets van wat rare Nederlander kan? Dat kan ik ook. Maar beter. Of het net zo goed mag ook. Laat even een reactie achter. Want ik weet dat een aantal mensen nog steeds mensen zoeken voor een biome. Ze mogen ongeveer 4 of 5 hebben voordat we de server gaan releasen. Die kunnen alvast gewoon op de whitelist en kunnen een dingetje doen. Dus als je zoiets denkt van, ja, ik ben fucking baas. Ik kan farmen, ik kan enchanten, ik kan bouwen, ik kan minen. Dat is natuurlijk mooi. Laat me weten, want wij willen je graag hebben. Goed, dat was hem jongens. F-Craft. Het zal in 2013 een van de allergrootste Nederlandse servers worden, sowieso. En ik heb er heel veel zin in, want ja, survival is gewoon is best wel gewoon een beetje leuk. En best wel een beetje gewoon mijn ding. Ik zit heel veel op Manticore, ik zit heel veel op Mindsy. Gewoon omdat ik het hele aspect van rondvliegen in de afgelopen 2 jaar als admin en zo al wel een beetje gezien heb. En dit is toch een beetje back to basic. En dit is toch wel een beetje met z'n allen hele vette grote dingen maken. Nou, hier is nog echt niks groots en vets te zien. Ja, dit is wel groot, maar that's what she said. Wat wij dus gewoon gaan doen is een ontzettend mooie middeleeuwse stap maken. En ook voornamelijk heel veel gaan farmen, zodat andere mensen ook dingen kunnen gaan maken. Dus wordt dat een klein beetje humble, zeg maar. Vet cool. Ik heb er zin in. Bedankt voor het kijken. En doe even een like als jij bij F-Craft wil. En hou dus even het weekend mijn kanaal in de gaten, dus David Games, over de update van alle Minecraft projecten. Ja, ik ga het even allemaal uitleggen in een lange 10 minuten durende vlog. Speciaal voor jullie. Dacht ik ook. Like de video. Favoriet. Abonneer. En bedankt voor het kijken. Doeg.